Het zeehondencentrum in Pieterburen is verhuizen naar Lauwerzeeg. In Pieterburen binnen nog een soort producten en bijzondere stikken efterbleun. Leefhebbers en oud-beziekers krijgen nog één keer de kans om het gevoel van eertijds naar boppen te heljen of een bot te dwan tijdens de veiling. Zo, hierachter hebben we de zandbak en daar hebben we een boot zien en toeren en dat is echt een heel nostalgisch iets van Pruttemeesen. Hier hebben we op zijde ik de filmzaal en in de filmzaal hebben we de cinema, het buurtje van de cinema is de keer en ook de banken in de cinema en dat zijn heel nostalgische plakken van meesten van vroeger. Vroeger werden je heel veel presentaties doen en ik prutte video's afspelen. Je werd bijvoorbeeld presentaties doen door onze collega Emmy, die is nog steeds werkzaam bij ons. En ze vertelde dan hoe het ging, als de zeehoen werd op strand. Of, dus je werd voor jong en oud heel veel leuke, interessante presentaties doen. In het oude centrum bloeien de oortinkens efter. Maar toch de verkeer krijgt de nostalgie een nijplakje. Zo kunnen we eigenlijk bijdragen aan alle fans van Pieterburen. En zo kunnen ze een stukje geschiedenis in hun wenning halen of in hun tuin of waar dan ik. En op deze manier jouwen ze toch nog een tweede leven. En de opbrengsten die er naar onze zeehondenzwaardig in Lauwerzeeg. Je komt helemaal uit Stiensgeer, ja. Hier naar Ta. Ja. Waarom ben je hier naar Ta gaan? Nou, dit is mijn interesse wel een beetje. Je zit wel een nieuwsgierig bord tussen en ben wel wat hoeveelheid. Dat vind ik altijd wel mooi om daar even een beetje om te neuzen en even zien wat daar tussen zit. En wat is er al? Zit er wat tussen? Ja, nou, ik ben hier dus gelijk binnenkwam en ik mag nog even de zaken wat beschijnen waren, maar ik haal dit en dat en zo en ik denk van, nou ja, daar hebben we ook wel een bord op uitbrengen. Maar dan is maar correct, hoe duur wordt het? Hoe valt het uit?